Nou, weer een beetje vrolijkheid hoor. Even een vrolijk nummertje. Over the Rainbow. Uit The Wizard of Oz. Yes. Het is het bekendste nummer van Judy Garland. En Tim pakt er even Ja. een andere gitaar bij. Wat is dat, Tim? Een? Een kindergitaar. Als hij het maar doet. Dat doet hij. Doet hij het? Of doet hij het niet? Dat is een andere show. 2, 3, 4. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I dreamed of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dream that you dare to dream really do come true. Ooh, someday I wish upon a star, I wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops high above the chimney tops. That's where you'll find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why